deze buurt is bij de meeste mensen denk ik bekend als een heel multiculturele buurt. Dus heel veel mensen van verschillende origines. Een ander kenmerk van deze buurt is dat er heel veel jongeren zijn. Dus ik denk dat 80% min 18 is. Dus hier wonen echt heel veel kinderen tot jongeren. Deze buurt is spijtig genoeg ook bekend door wel meer negatieve zaken ook. Terwijl dat er ook heel veel positieve zaken zijn die hier ook natuurlijk veel minder bekend zijn of bekend gemaakt worden. Dat heeft te maken met personen zelf. Je kunt er weinig aan doen. Nu is dat wat verminderd tegenover vroeger. Vroeger was het heel erg over drugsproblemen en zo. Maar nu hebben ze wat goed opgeruimd. Maar criminaliteit en drugs, dat gaat altijd blijven. Zeker in deze buurt, dat gaat nooit weg. Ik ben Samir Taïf, ik ben 18 jaar en ik woon in Antwerpen-Noord. Ik was vroeger als tiener echt geen brave jongen. Ik was een probleemjongen. Ik zorgde voor veel problemen. Op school werd ik van school gestuurd. Ik ging vaak naar de jeugdwerking in Kras. Daar liep het ook niet goed. Ik gedijde mij niet. Ik luisterde niet naar de begeleiders. De zanger was geen gemakkelijk. Ja. Elk kind, tiener, vertoont een bepaald gedrag, een testgedrag of iets. Maar bij de Samir was dat zo, tegendraads doen, tegenwerken, onbeleefd zijn, geen respect vertonen. Dat was soms niet al te gemakkelijk om hem in de werking te hebben. Mijn gedrag was onhandelbaar. En de begeleiders konden het niet meer aan. Zijn eigen zin doen, ja. En ook afspraken niet nakomen van die dingen. En ja. Samir is de Samir. Daar spraken ze altijd van stop met die gedrag en zo. Je bent een slimme jongen. De leerkrachten zeiden er ook van: je bent een slimme jongen, je haalt goede resultaten, maar door je gedrag. Bijschrijven elke vak. Toen ik buitengehoord werd van de school, moest ik op zoek naar een andere school. De CLB heeft gezegd, er is nog één laatste oplossing. Dat is om voor je gedrag type 3, dat noemen ze de type 3 gedragstoornissen, om naar het buitengewoon onderwijs te gaan. Dat was niks voor mij, dat was leerstof van eerste, tweede leerjaar. Op dat moment was ik in mijn hoofd aan het denken van, ik hoor hier niet thuis. Ik kan beter dan deze. En dan had ik ook die klik gegeven van, ja, nu is het moment om mij te herpakken voor het te laat is. Beetje per beetje lukte het en begon ik mij te gedragen. En het lukte heel goed op school. De leerkrachten waren tevreden. De leerkrachten belden naar mijn ouders van dat ik heel goed bezig was. En mijn ouders werden heel fier op mij, waren heel trots op mij. Ik heb heel veel vrijwilligerswerk gedaan. En ik heb vrijwilligerswerk gedaan bij het paleis. Ik kwam daar altijd mee helpen met de zaaltoezicht, met de vestiair, met flyers uit te delen. En ik deed het ook heel graag. Het was gratis, maar toch, ik deed het graag en ik leerde heel veel dingen bij. Vanaf het begin eigenlijk had ik al door dat ik een vrolijke gast was. Die kwam direct met een smile op je af en zijn eigen voorstellen. Net omdat dat niet gemakkelijk is natuurlijk, ook niet voor mij toen. Dat alle beginnelingen die worden zeg maar in een groepje gedropt. En dan hebben wij een kleine opleiding of zo. Maar dat was denk ik... En was hij wel een van de eerste die hallo kan zeggen. Dus dat was altijd wel zo met de vrolijke gozer. In juni waren de sollicitatiegesprekken. Dan hebben ze gezegd van stuur zeker je cv en motivatiebrief door. Ze zagen op mijn cv heel veel positieve punten.
Ik kwam altijd steeds op tijd, zelfs voor vrijwilligerswerk kwam ik op tijd. Volgende dag kreeg ik telefoon van Gino. Hij zei van het paleis wil graag dat jij bij ons komt werken. En toen had ik een grote smiley op mijn gezicht. Ik zei ook van mijn ouders van ik heb werk gevonden. Mijn ouders waren heel tevreden over mij. Ik heb voor een nieuwe opleiding gekozen. Dat is jeugd- en gehandicaptenzorg. Die volg ik in het volwassenenonderwijs TNA. Daarvoor heb ik mijn voeten afgeveegd in het onderwijs. En ik dacht dat het te laat was om iets nieuws te gaan volgen. En toen ben ik op internet gaan zoeken. Informatie over het volwassenenonderwijs, wat je allemaal daar kunt volgen en zo. En dan zag ik de opleiding jeugd- en gehandicaptenzorg. Die raadden mij aan om dat te volgen en die zeiden ook van je bent de ideale persoon om dat te volgen omdat jij een voorbeeld bent voor andere jongen. Ja, Samir, een hele goede begeleider is naar, naar de tieners, etc. Hij doet dat heel goed. Hij is zorgzaam, maar tegelijkertijd kan hij ook heel hard zijn grenzen af, de grenzen af, afbakenen. Hij is behulpzaam, een toffe gast en hij kan echt heel goed omgaan met mensen. Amusement en sfeer is altijd bij hem. Samir is een vrolijke, joviale. Ik zou zelfs. Ik weet het niet, maar misschien zelfs zo'n wilde weldoener of zo. Ik denk dat ik binnen 10 jaar toch wel events ga organiseren, stand-up comedies en toch wel iets in die aard, omdat dat toch wel een beetje in zijn interesseveld ligt. Zelfs in het theater, ze zitten ook bij het paleis, etc. Dus ik denk dat hij daar wel binnen 10 jaar een mooie rol in kan nemen. Allee, hij heeft kwaliteiten genoeg, dus ik denk als hij zich blijft, dat hem blijft tonen dat hij om toon is, en dan kan hij nog alle richtingen uit. En de bagage die hij meeneemt, neemt hij mee.